Zelfs van boven zie je het al. 2 onder 1 kap. Ervoor een tuintje, aangeharkt alsof het leven ervan afhangt. Hoe Nederlands wil je het hebben? En dan die namen. De Javastraat. De Sumatrastraat. Even verderop. En dan weer om de hoek. Echt Nederlands. Er zijn wel 100 dorpen en steden in ons land met van die straten in een Indische buurt. Als sporen van 350 jaar geschiedenis die Nederland en Indonesië delen. Jaren waarin Nederland zijn grootste kolonie diepgaand veranderde. Maar die kolonie omgekeerd ook Nederland veranderde. Hoe Nederlands-Indië, zoals het ging heten, Nederland heeft gevormd. Kijk om je heen en je vindt er de verhalen van. Echt overal. We nemen een steekproef. We nemen u mee naar zomaar een stad in ons land. De meest gemiddelde stad van Nederland, zoals het wel eens wordt genoemd. In omvang en bevolkingssamenstelling, in geloof en werk en wat niet al. Amersfoort. Sowieso een stad midden in Nederland. Op stafkaarten zelfs het officiële middelpunt van Nederland. Akan melindungi dan mempertahankan dan mempertahankan kebebasan-kebebasan, kebebasan-kebebasan dan hak-hak umum dan khusus sekalian penduduk negara dengan setia akan memenuhi segala kewajiban yang ditanggungan kepada saya oleh jabatan Presiden Republik Indonesia Serikat sebagai sepantasnya sebagai kepala negara yang baik. Het stadsbestuur van Amersfoort besluit in 1920 tot de aanleg van een nieuwe wijk, die naar de geest des tijds een toonbeeld van vooruitgang wordt. De Eerste Wereldoorlog is voorbij en Nederland staat er goed voor. We willen dus ook graag goed wonen. De huizen krijgen licht en lucht. Ze zijn omringd door groen. En dat niet zomaar voor de welgestelden. Nee, voor de gewone middenstand. In die kringen zal niet iedereen vertrouwd geweest zijn met ons Indië, zoals het toen nog heette. En toch besluit de straatnamencommissie om de eilanden van Indonesië hier te vernoemen. Handig voor een nieuwbouwwijk die best nog eens kan worden uitgebreid, want eilanden heb je daar duizenden. Maar het heeft ook gewoon de goede klank. Ook Indië staat in die dagen voor vooruitgang. Neem alleen al de plantages die er stap voor stap terrein winnen op de Rimboe en bevestigen dat daar iets groots wordt verricht. En kijk, landgenoten, wel gedaan op hun veranda zitten. Wie zou niet onder de indruk raken? Indië hoort echt bij ons. Deel van het Nederlandse Rijk, geborgen in de Pax Neerlandica. In Indië op school leren de kinderen over Zuiderzee en Sinterklaas.
In Amersfoort hangen de schoolplaten over Indië in de klas. Geen wonder dat er steeds meer Nederlanders naar de Oost gaan om daar hun geluk te zoeken. Tot in de Indische buurt van Amersfoort aan toe. Neem Aris Budding, opgegroeid in de Sumatrastraat, en zijn verloofde To Peper. Hij zoon van een treinconducteur, zij dochter van een privéchauffeur. Ze zijn in hun familie allebei de eerste die de kans krijgt door te leren. En ze ontmoeten elkaar op het werk. Beide op kantoor bij verzekeringsmaatschappij Ons Belang. De andere meisjes van kantoor hadden de nieuwe kracht al gezien en noemden hem het snoepje van de week. Ook To ontgaat dat niet. Van een praatje wordt het dansles en verkering. Aris was een knappe vent met golvend haar. Hij maakte al snel promotie. En toen er in 1939 een vacature was op het kantoor van Ons Belang in Bandung, zagen we allebei een kans die we wilden grijpen. Een nieuw leven, samen in Nederlands-Indië, in een grote stad met Europese allure. Want dat is Bandung. Midden Java, tussen koffie en thee. De stad van de rijke planters. Ruimte en rijkdom. Bandung, het Parijs van Java. Aris en To zijn alleen, nog niet getrouwd. Dat kan op afstand, als Aris al vooruit gaat, trouwen met de handschoen. Maar To wil niet als handschoentje de boot op. Dus ze trouwen haastig en 2 dagen later gaan ze over de loopplank. Aan boord naar Indië. Ze reizen 2e klasse. Maar oh, wat een luxe. Luieren op een lichtstoel, spelletjes op het dek, bediening in de hut, diner aan de Captain's Table, een complete gratis huwelijksreis. Met als extraatje een stoomcursus Maleis, dat moet voor daar. En dat is het begin pas. Bij hun aankomst in Bandung wacht een witte villa, Javastraat 1... met een kokkie en een baboe en een kebon. To vindt het wel wennen daar. We waren de koning te rijk. Maar na een paar dagen vloog me toch aan. Dat personeel voor alles en zelf niks om handen. Het vreemde eten. De hagedissen 's avonds langs de muren. En de muggen 's nachts waar je malaria van kreeg. Ik was net een spons. Als je naar me wees, begon ik al te huilen. Zo'n heimwee had ik. Na een poosje wordt het leven toch wel goed. Er zijn vakanties. Er zijn uitstapjes met vrienden. Soms droegen de mannen tijdens zo'n uitstapje shorts. En wij vrouwen een enkele keer ook. Dat was best gewaagd toen. Af en toe hebben ze zelfs een auto tot hun beschikking. Wie heeft dat nou in Nederland? Aris en To gaan voor op zijn minst 6 jaar. Daarna mag je naar het vaderland op verlof om bij te komen voor 6 nieuwe jaren. Tropenjaren heet dat. Die tellen dubbel voor het pensioen. Dan hebben ze in 6 jaar dus al 12 pensioenjaren en kunnen ze voor je het weet gaan denken aan de droom van menige Indiëganger. Stil gaan leven.
Wie weet is Amersfoort daarvoor wel ideaal. De gemeente doet in Indische kranten haar best om pensionado's naar de stad te trekken. Amersfoort, Eldorado voor gerepatrieerden. Dan denk je in Amersfoort al gauw aan De Berg. De villa-wijk met chirpende vogels en kronkelende laantjes. Met gevoel voor ironie gelegen net boven de Indische buurt. Te duur dus voor een gewone jongen uit de Sumatra-straat als Aris. Maar niet voor een Aris die een tijd naar Indië gaat en het daar goed doet. Tropenjaren in het paradijselijke Indië zijn om te zetten in nog net een treedje hoger. Een paradijsje thuis. Die paradijselijke dromen, zo was het niet altijd. Vanouds gold Indië niet als een oord om nou zo graag naartoe te willen. Toen de eerste Nederlandse schepen in die richting gingen, vanaf 1595 voor de handel, waren de gevaren groot en de winsten wisselend. De Nederlandse staatsman van die dagen, Johan van Oldenbarnevelt, besloot de krachten van het vaderland daarom te bundelen in een Verenigde Oost-Indische Compagnie, de VOC, uit 1602. En zo begon de Nederlandse macht over de Oost. Maar het bleek elke keer toch weer een klus om een bemanning bij elkaar te krijgen. Ziektes onderweg, oorlogen. 1 op de 3 opvarenden kwam levend terug. Zelfs 7 generaties later lokte Indië nog altijd niet. Getuige het schavuitenverhaal van 2 jongens in 1775. Jacob Kok en Pieter de Wijs zaten in het burgerweeshuis van Amersfoort. En ze hadden het dus niet voor het zeggen in het leven. Wezen kwamen vaak uit bij de VOC. En deze 2 monsterden aan, zo schrijft hun voogd, in Amsterdam. Maar wanneer dezelfde aan boord moesten gaan, zo zijn dezelfde van mijn gedrost en naar Zeeland tot Middelburg gegaan. En al daar voor het 2e maal dienst bij de edelachtbare heren bewindhebberen dienst genomen. Een tweede keer aanmelden betekende per slot een tweede gage, gevarengeld. Tot ze gepakt werden en ternauwernood aan het schavot ontsnapten voordat ze alsnog naar Indië vertrokken. Maar de opbrengsten van de VOC maakten de gevaren ruimschoots goed. Nootmuskaat en foelie, porselein en zijde, het ging allemaal de wereld over. En waarom zou je je beperken tot transporten? Een paar generaties na de Amersfoortse wezen, inmiddels in de 19e eeuw, begonnen Nederlanders hun bemoeienissen uit te breiden. Zelf plantages in te richten, wegen en havens aan te leggen, orde en gezag te vestigen met een Indisch leger, het KNIL. En er dus zelf ook te gaan wonen. Zo werd Indië echt van ons. De verdiensten gingen ook naar ons. Wat prettig uitkwam, want ons land kon wel een opknapbeurt gebruiken. Ingesukkeld na de zogeheten gouden 17e eeuw was het veel gras en koeien. In de landen om ons heen zag je al stoommachines, maar bij ons nog nauwelijks. En treinen helemaal nog niet. We hadden toch de trekschuit van Amsterdam naar Amersfoort 10 uur. Maar dankzij Indië was er nu geld. Er kwamen plannen voor een treinverbinding Amsterdam-Berlijn, met een stationnetje in het provinciestadje Amersfoort. Uiteindelijk kwam dat er pas in 1863, maar toen ging het hard. Nog voor het einde van de eeuw waren er 3 stations met sporen naar Amsterdam, Zwolle, Apeldoorn, Nijmegen, Utrecht, waar al niet. Het stille Amersfoort werd een knooppunt midden in Nederland. Omringd door woeste gronden was de stad perfect geschikt als garnizoensplaats. Duizenden militairen stroomden binnen, wat weer goed was voor de middenstand. Die voedsel leverde aan de kazernes, drank aan de cafés, uniformen aan de mannen. De stad ontwaakte. Je zag het aan een oude nering. Van oudsher werd rond de stad tabak verbouwd.
van trieste kwaliteit. Dus die kon je vergeten toen er betere tabak uit de koloniën kwam. Weg voor de boer. Maar van die betere tabak sigaren draaien kon nog altijd thuis in Amersfoort. Eind 19e eeuw zag de lokale kruidenier Hubar het gat in de markt. Hij opende een werkplaats en die dijde uit tot een industrie van je welste. Langs het spoor. Dat spreekt. Sopla. Adverterend met steeds onder prima leiding aangemaakt. In Amersfoort bekend als stinkt ontzettend, pak liever anderen. Maar Hubar lachte het laatst en kocht zelfs een reclamevliegtuig. Sigaarvormig, met het motorblok als askegel. Het is een voorbeeld van wat iedereen in Nederland ging merken in de 20e eeuw. En zeker in de jaren 20 en 30. Nederland ontwikkelde Indië met wegen en plantages. Maar sluipenderwijs ontwikkelde Indië ook Nederland met spoorwegen en industrieën. Profijt voor iedereen. Er lijkt geen schaduwzijde aan te vinden. Natuurlijk, niet alles is paradijselijk in Indië. Het is er soms ook eng. Er zweven geesten rond. Ook Nederlanders weten daarvan mee te praten. Er heerst guna guna, zwarte toverkunst. Je hoort ervan vergiftigingen. En dan zijn er nog de relschoppers. Onbegrijpelijk. De krant meldt opstanden, islamitisch, communistisch. En er schijnen groepjes inlandse jongeren te zijn die streven naar een onafhankelijk Indonesië, alsof het land daar rijp voor is. De grote massa, dat weten de meeste kranten zeker, staan na 300 jaar pal voor Nederland. Dus het wordt in de jaren 30 een bekende leuze. Nog 300 jaar. Als Nazi-Duitsland in mei 1940 binnenvalt in Nederland, is dat in elk geval een schrale troost. We hebben Indië nog. Aris en To Budding krijgen er verantwoordelijkheden bij. Want Ons Belang, de verzekeringsmaatschappij waarvoor ze werken, verhuist zijn zetel officieel van Amersfoort naar hun kantoor in Bandung. Maar dan, december 1941, komt de oorlog ook naar Indië. Het Koninkrijk acht zich met Japan in staat van oorlog. Wij zullen deze strijd winnen. Het uitgestrekte rijk van Insulinde, bijna 50 keer groter dan het moederland, wordt in minder dan 3 maanden omvergelopen door Japan. In Bandung zijn Aris en To het contact met de familie in het vaderland al 1,5 jaar kwijt. Hoe zou het met ze zijn? En nu zitten ze zelf ook in de val. In september 1942 wordt Aris opgepakt en weggevoerd. To trekt in bij een vriendin in Bandung, van wie de man ook is geïnterneerd. 2 maanden later is To zelf aan de beurt. Ze komt terecht in kamp Chihapit. Voorheen was dat een Europese villawijk op loopafstand van hun huis in de Javastraat. En nu nog steeds voor de Europeanen.
Maar die krijgen niet meer een heel huis, eerder een kamer. En ook die loopt vol. Er komen hekken om de wijk. En als je daar al doorglipt, hoe blijf je onzichtbaar met je witte huid? Waar kun je heen? Al lijkt het op het oog niet op een kamp, met prikkeldraad en wachttorens. Gevangen zit je wel. En To raakt elk contact met Aris kwijt. Tot Aris weet te achterhalen waar To zit. Hij stuurt een smokkelbriefje buiten de censuur van de Japanners om. Lieve To, eindelijk vernomen dat je gelukkig nog hier bent. Daar ben ik 3 maanden mee bezig geweest. Ik hoop dat ik langs dezelfde lijn ook een levensteken krijg. To stuurt een legale briefkaart terug, in het Maleis, omdat het Nederlands door de Japanners verboden is. En Aris antwoordt weer met smokkelbriefjes, in een lege thermosfles. Soms spreken ze elkaar zelfs, dankzij een corvée dat To buiten het kamp heeft. Ze houden de moed erin. Ik ben toch zo ontzettend dankbaar voor deze dagen, ventje. Terwijl ik vroeger steeds sukkelde. Dat ik nu toch steeds sterk genoeg ben om alles aan te pakken. En daardoor dit baantje te kunnen krijgen. En nu steeds met jou, hoe alles meewerkt. Dan voel ik steeds meer hoe je rustig je leven en al je moeite en zorgen in handen van God kan leggen. Zo gaan bijna 2 jaar voorbij voordat er iets verandert. In 1944. Aris moet naar een kamp dat dichter bij Chihapit ligt. Zijn taak daar wordt het ontmeubelen van Europese huizen. De meubels moeten naar Japan. En dan ziet Aris zijn kans schoon. In een kledingkast laat hij zich naar To brengen. Levensgevaarlijk, maar het lukt. Tegen het einde van de oorlog raken ze elkaar weer uit het oog. To moet op transport naar kamp Chideng in Batavia. En dan begint de zwaarste tijd. De honger. De ziekten. Ik maak het gelukkig nog goed, hoewel slanke lijn hier mode is. Mijn lieve Aris, het gaat goed. Maar ik ben niet meer zo dik als eerst. Zo houden ze het licht, hoe de werkelijkheid ook is. Als Japan capituleert, 15 augustus 1945, weegt To nog 40 kilo. En stoppen ze met wegen. To wordt opgegeven. Maar zal niet rusten voor ze Aris, haar jonkie, haar lieveling, terugziet. In september vindt ze hem via het Rode Kruis. Ze schrijven elkaar weer. Ze zien elkaar ook weer. En uiteindelijk krijgen ze goed nieuws uit Nederland. Iedereen nog gezond. De nachtmerrie voorbij. Nu komt de tijd om te herstellen. Om het vooroorlogse leven te herstellen. Ook vanuit het vaderland wordt daar hard aan gewerkt. De Amersfoortse burgemeester van Randwijk zoekt contact met zijn zoon Steven, die al sinds 1933 zendelingenwerk doet in Indië. Via het Rode Kruis schrijft Van Randwijk kaart na kaart en memoreert maar vast zijn eigen lotgevallen. In 1940 door de Duitsers uit zijn ambt gezet. Na de bevrijding teruggehaald. Zijn vrouw intussen overleden. Al in 1943, na een val van de fiets. Hij is vol gemis. Ik droom ervan dat jullie plotseling eens uit de lucht hier neerstrijken. Wat een emotie voor ons allen. Zo benieuwd naar jullie 2 en die nooit geziene kleinkinderen. Weet Van Randwijk wat er in Indië gebeurd is? Hij lijkt het zich amper af te vragen, vol als hij is van zijn eigen zware tijd. Zo erg als hier kon het daar toch nooit geweest zijn? Zo dacht half Amersfoort. Zelfs mensen die uit Indië afkomstig waren. Lou Bals was er geboren in 1922, diep in de binnenlanden, een geïsoleerd gezin, met niet veel anders om zich heen dan broertjes en een aapje. Keesje.
Maar op zijn 7e was het gezin naar Nederland gekomen toen zijn vader groot verlof kreeg en Lou was daar gebleven toen zijn ouders voor 6 jaar teruggingen. Zij vonden Nederland beter voor hem, want Indië was mooi, maar helemaal daar opgroeien, dan zou je gaan verindischen. Dat hoefde nou ook weer niet. Zo werd Lou door zijn ouders naar pensionaat Saint-Louis in Amersfoort gestuurd. Dat ving allerlei jongens op, maar stond in Indië bekend als een instituut dat kinderen van daar een goede opvoeding gaf in het vaderland. Lou had er een eenzame tijd gehad, 6 lange jaren. Met klasgenootjes die geen vrienden werden en ouders in de verte die haast vreemden werden. In 1936 kwamen zijn ouders terug. Ze werden op het oog weer een gewoon Nederlands gezin en gingen zo de oorlog in. Maar het bleef gek. Daar geboren zijn en hier opgroeien. Na de bevrijding gaat het bij Lou toch weer kriebelen. Wanneer de Nederlandse regering oproept om ook Indië nu te bevrijden, meldt hij zich aan bij de eerste troepen die gaan vechten tegen de Japanners. Hij heeft eigenlijk geen flauw idee wat de Japanners hebben aangericht en hoe het land erbij ligt. Hij denkt vooral vooruit. Als de Japanners straks verslagen zijn, liggen de banen in Indië vast voor het oprapen. Als hij er vroeg bij is, heeft hij het straks voor het kiezen. Ook al waren wij dan volbloed Hollanders, tot ook hadden we wel interesse om dus een carrière te vinden uiteindelijk in Indië. Dat werd een beetje met de paplepel ingegeven natuurlijk. In de zomer van 1945 komt Lou aan op Ceylon. Met in zijn bagage een schriftje voor Maleise woorden. Heeft hij vroeger nooit geleerd, maar moet hij nu wel even bijspijkeren. Dan begint de opleiding. Schieten, marsen lopen, junglepatrouilles. En tenslotte in september 1945 door naar Java, waar hij aan een parachute landt in Surabaya. Maar wat hij daar ziet is niet wat hij zich had gedroomd. Japan heeft een paar weken eerder gecapituleerd. Daar hoeft hij niet meer tegen te vechten. Wel staat er ineens een andere tegenstander. In het machtsvacuüm na de Japanse capitulatie is er een onafhankelijk Indonesië uitgeroepen. Onder leiding van een ingenieur Sukarno, die al voor de oorlog in de krant stond als amokmaker. Jonge aanhangers gaan rond met bamboesperen. Iedereen die licht van huid is of anderszins bij het koloniale Indië lijkt te horen, loopt gevaar. Er liggen lijken op straat. Er branden huizen af. En overal, wappert een nieuwe Indonesische vlag. Rood, wit. Soms zie je nog een randje blauw. Afgescheurd. Japan mag overwonnen zijn. Bals ontdekt dat de echte strijd nu pas begint. En ik zat daar op mijn terrasje met uitkijk dus op een eindeloos aantal Sawa's achter elkaar. En die stonden half onder water en de bibit was aan het opkomen. En dan deed telkens een dijkje, niet waar, zo zag ik er wel tientallen achter elkaar tot de verre einder toe. En al die dijkjes waren vol met Indonesiërs op weg naar hun werk in ganzenpas achter elkaar. En dat gekoppeld aan dus die vlaggenzee van rood-wit, dacht ik, wij redden het hier nooit van zijn leven. We redden het nooit van zijn leven.
hoe dit afloopt, dan moet dus een oplossing komen. Ja, hoe moet Nederland het hier ooit redden? Het is een vraag die in die tijd pas opkomt bij Nederlanders die in Indië zijn. In Nederland spreekt het vanzelf. Wij horen het hier te redden. Zo komt er vanuit de kazernes van ons land een grootschalige uitzending van Nederlandse troepen op gang. Vanuit de Bernhardkazerne in Amersfoort bijvoorbeeld. Vlakbij het station en naast een oefenterrein voor pantservoertuigen. Het is het thuis van de cavalerie-huzaren van Boreel. Kees Roel is zo'n huzaar. Al voor de oorlog heeft hij als behendig ruiter zijn dienstplicht vervuld en in 1934 wordt hij beëdigd als tweede luitenant. In de eerste oorlogsdagen is hij gewond geraakt in de strijd om de Grebbelinie, mei 1940. Inmiddels is hij vader van 3 kinderen. Maar als reservist en vanwege zijn ervaring wordt hij verzocht om naar Indië te gaan en zijn jonge gezin daarvoor in de steek te laten. Hij doet het uit plichtsbesef, niet wetende dat zijn vrouw net zwanger is van hun 4e kind. Met de rang van majoor krijgt hij de leiding over het 3e eskadron pantserwagens en de opdracht de bevoorradingsroutes op Java te bewaken. Maar als hij daar aankomt, merkt ook hij al gauw hoe overweldigend de situatie in de praktijk is. En hoe anders dan de voorbereiding op de Amersfoortse hei. Hij schrijft erover aan zijn vrouw. Niemand in Holland heeft ook maar enig idee van de enorme rotzooi en ellende die het hier onder de bevolking is. Zelfs in het door ons bezette gebied is het onmogelijk om moordpartijen voor 100% te voorkomen. Daarvoor zijn we met te weinig. In al die kampongs is de bevolking te bang om zich te laten behandelen. Want als de extremisten bijvoorbeeld verbonden zien worden door ons, lopen ze de kans dat de rotzakken de verbanden afrukken en de wonden insmeren met modder. En dan kampt het eskadron van Roel ook nog eens met het materieel dat het heeft meegekregen. Oud, Brits, slecht opgewassen tegen de tropen. Het ontvangen van de auto's zal nog wel even duren. Want weer hebben de huzaren vergeten accuzuur te kopen, zodat er geen accu's zijn. Uiteindelijk op zondagmiddag om 4:30 had ik mijn jeep weer rijdende. De situatie op de grond wordt steeds venijniger. Al weten Nederlandse troepen steden terug te winnen, in de buitengebieden heerst Sukarno's republiek. Of heerst er niemand en kan iedereen de vijand zijn. Hier en daar is er een frontlijn, overal is er guerrilla. Om daar korte metten mee te maken opent Nederland, inmiddels 120.000 militairen sterk, een oorlogsoffensief dat niet zo genoemd mag worden en politionele actie gaat heten. Juli 1947. Na een overeengekomen staakt het vuren gaat Roel over tot controle van de verbindingsroute onder zijn gezag. Met 5 man vanuit Bandung naar het oosten. Vanwege sabotage aan zijn pantservoertuig rijdt Roel op 8 augustus in een open jeep. De weg zou veilig zijn. Hij krijgt oponthoud. Eerst om te vieren dat zijn vrouw in Nederland bevallen is. Daarna voor een bandenwissel. Na een pas bij Tomo, Roel zit zelf achter het stuur, scheert een salvo van 7 kogels over zijn hoofd. En dan is er een tweede salvo.
2 van zijn mannen raken gewond. Roel zelf, 34 jaar oud, met net een zoontje aan de andere kant van de wereld, is dood. Niet eens zo ver van die noodlottige plek, weer terug in Bandung, overdenken Aris en To Budding op dat moment hun leven. Bij hun komst indertijd naar Indië in 1939, wat leek het lang geleden, hadden ze gedacht na 6 jaar terug naar Amersfoort te gaan voor groot verlof. In 1945 dus. En och, wat hadden ze dat na de Japanse capitulatie graag gedaan. Maar ze krijgen geen plaats op een schip. Ze zijn niet ziek genoeg voor repatriëring. En dus maken ze ervan wat ze kunnen. Al is hij nog zwak, Aris gaat bij het Rode Kruis helpen met het inventariseren van claims bij verzekeringsmaatschappijen. Pas in 1946 komt er weer contact met het hoofdkantoor van Ons Belang in Amersfoort. Zij het zonder veel begrip daar voor wat To en hij hebben doorstaan. Of hij het filiaal in Bandung maar weer snel wil opstarten. Zo beginnen To en hij met het achterhalen van de meubels van kantoor, die onder de bezetting zijn verdwenen. Voor ze in het kamp moest, heeft To spulletjes begraven en tekeningen van het meubilair gemaakt om het ooit weer te kunnen claimen. Met wat boven water komt, starten ze Ons Belang weer op. Javastraat 1, of er niets is gebeurd. Maar dat is er wel. Kijk To in de ogen. Kijk Aris smalletjes geworden. In de zomer van 1947 liggen beiden in het ziekenhuis met buikklachten. Nog steeds. Zelfs 2 jaar na het kamp gaan die niet vanzelf over. In februari 1948 mogen ze alsnog als evacuees op de boot naar huis. Naar Amersfoort. Niet om daar stil te gaan leven in een villa op de berg, zoals ze ooit hadden gedroomd. Ze trekken in bij Aris' ouders, op de Sumatrastraat. Op zolder. En het nieuws uit Indië? Dat volgen ze sindsdien in een lokale krant. Dagblad voor Amersfoort. Korte berichtjes, 1 voor 1. Zo gaat het door. Tot eind 1949. Een moment dat als besluit na 4 jaar oorlog plotseling heel technisch en neutraal omschreven wordt als soevereiniteitsoverdracht. Nederland strijkt in de oost de vlag. En Indië verandert in de Republiek Indonesië. Geleid door de voormalige amokmaker Sukarno. Nu president. Voorbij. Ons Indië voorbij, 350 jaar na de eerste Nederlandse schepen in de archipel. Hoe bestaat het? Al die ontwikkelingen daar, we hebben er toch zoveel goeds gedaan.
Neem alleen de eerste jaren van de VOC al, als de Molukken zijn veroverd voor de specerijen. De bevolking daar weet van de Portugezen gruwelijke geruchten over de Nederlanders en die moeten worden rechtgezet. Dus 4 Molukse prinsen worden uitgenodigd naar ons land te komen om de banden aan te halen. Zo landen 4 tieners in 1621 in ons land voor een christelijke opvoeding die begrip zal kweken tussen de Molukken en ons land. Wat ook geen kwaad kan voor de handel. Dat brengt ze in Amersfoort, waar predikant Petrus Wassenberg zich over hen ontfermt. Met zoveel succes zelfs dat ze binnen een jaar Bijbelspreuken schrijven. God is ook de God der heidenen. God is ook de God der heidenen. Wij, die verre waren, zijn door het bloed van Christus nabijgekomen. Wij, die verre waren, zijn door het bloed van Christus nabijgekomen. God heeft het hart der koningen in zijn hand. God heeft het hart der koningen in zijn hand. Een van de jongens overlijdt. Kinderpokken, wat op de Molukken niet bestaat. De andere keren 9 jaar later terug naar de Molukken met hun christelijke opvoeding. Hoewel, zoals de VOC het later samenvat, zonder dat men nochtans de verwachte diensten en vruchten daarvan naderhand heeft vernomen. Gek, dat aanhalen van de banden, dat lukt toch niet erg. En toch laten we het er sindsdien niet helemaal bij zitten. Het is toch onze plicht die mensen daar tot God te brengen, tot ons hoger inzicht. Als we daar de leiding hebben, zijn we toch geroepen om iets goeds te doen. Een zedelijke roeping. Wilhelmina zegt het in de troonrede van 1901. We dienen de bevolking te verheffen en te laten delen in de vruchten der vooruitgang. Zo komt het geloof zelfs weer in beeld. Hier ligt een schone missie. Vanuit Amersfoort vertrekken in de jaren 20 zusters van Onze Lieve Vrouw naar Oost-Java om een moederhuis te stichten en zich op het inlands onderwijs te richten. Schitterend toch weer. Maar eerlijk gezegd, het peil op dit soort Dessa-schooltjes is niet hoog. En hoger moet het ook niet worden, want het kan toch niet zo zijn dat inlanders straks op gelijke voet komen met Nederlanders. Zelfs de leiding krijgen over Nederlanders. Ooit zal het natuurlijk zover komen dat de Indonesiërs hun land zelf gaan besturen. Maar pas als het eraan toe is, en dat kan dus nog 300 jaar duren. Nederland heeft nu eenmaal die zedelijke roeping op zich genomen. Zo wordt Indonesiërs tenslotte duidelijk dat Nederland gewoon gaat blijven. Met zijn koloniaal bestuur en zijn koloniale leger. Wat het mee naar huis neemt, is alleen de handel en de winst. Het wil vast veel goeds doen, maar vooral toch voor zichzelf. Het is de houding waarmee Nederland tenslotte zelfs de onafhankelijkheidsoorlog ingaat. Wij weten het beter. Wij zijn er om te helpen. Desnoods door jullie te bevechten. En als jullie ons niet dankbaar zijn dat we jullie bevechten, hebben jullie het verkeerd begrepen. Zo loopt de onafhankelijkheid van Indonesië aan Nederlandse kant uit op een zwijgzame verbittering. Er komt een volksverhuizing naar het vaderland op gang van een nog nooit vertoonde omvang. Meer dan 300.000 mannen, vrouwen, kinderen. De grootste immigratiegolf van het moderne Nederland. Zo landen onder andere de Nederlandse militairen op de kades van IJmuiden en Rotterdam. Met wonden en verhalen. Met herinneringen waarvoor soms geen woorden zijn. Voor hen begint het vaderland met een demobilisatie. Meestal in kamp Amersfoort. Een garnizoensterrein buiten de stad dat in de Tweede Wereldoorlog een berucht Duits concentratiekamp was. Het heet nu de Boskamp. Dat klinkt net even frisser. Je moet er iets van maken als je net een oorlog hebt verloren. De soldaten leveren hun uitrusting in en gaan naar een gebouw voor medisch onderzoek. Bloed prikken, eventueel een röntgenfoto,
een paar kamers verderop de geestelijke zorg. Dan de tandarts, plus de sociale dienst om toekomstplannen te bespreken en werk in de burgermaatschappij. En dan is er het reisbureau, voor een treinkaartje naar huis. Het nieuwe leven kan beginnen. Zo is het tenminste voor de Hollandse jongens die van boord komen, hier geboren en getogen. Witte Nederlanders die zich toch al hadden voorgenomen terug te komen en hun weg weer prima zullen vinden in ons landje aan de Noordzee. Maar na eeuwen kolonialisme heb je ook witte Nederlanders die wel ver-Indisch zijn, vaak daar geboren en getogen. Je hebt Indo's, gemengd van bloed, dus Nederlands en Indonesisch. En je hebt Molukkers, die vaak geen druppel Nederlands bloed hebben en toch zo aan de Nederlandse kant staan dat ze daar niet kunnen blijven. Ook die komen per schip naar het noorden. Zij zien het kikkerland daar voor het eerst. Wij kwamen hier aan op 21 maart 1951 aan de Lloydkade in Rotterdam. 's Morgens vroeg, dat kan ik me wel herinneren. Er stonden ontzettend veel bussen. Waarschijnlijk wel meer dan 100 van die grote stadsbussen. Dus al die honderden bussen die gingen allemaal richting Amersfoort. Het was maart 51, dan zijn die bomen natuurlijk ontzettend kaal. En wisten wij veel, bij ons zijn allemaal bladeren, de bananenbomen, de mango's en weet ik veel allemaal. Daar zitten allemaal bladeren aan. Dus het verschijnsel van een boom zonder bladeren, dat was totaal nieuw. Dus zei een van die tantes, goh, wat zielig hè in Nederland. Grote brand. Waarom dan? Ja, kijk eens naar die bomen, die zijn allemaal zwart geblakerd. Dat zijn de eerste indrukken van Moses Latuheru. Zelf geen militair, wel zoon van. 10 jaar oud, mee met zijn ouders. Hij kijkt zijn ogen uit. Zo onvoorstelbaar anders als de dingen in het nieuwe land zijn. En de mensen. Wat me frappeerde, moet ik zeggen, dat we daar Nederlanders zagen straatvegen. En dat was een grote shock in de zin van, goh, Nederlanders die ook dat werk verrichten. Dat bestond niet in Indonesië. Een land zo vreemd, maak daar maar eens een thuis van. Zeker als er in dat land voor lang niet iedereen een huis is. Nederland kampt na de oorlog met een ongekende woningnood. Families krijgen inwoning, de keuken moet gedeeld. En jonge stellen die verlangen naar een eigen huis maken daar geen schijn van kans op. Dus die 300 zoveel duizend repatrianten, hoe moeten die erbij? Er is een groep waar dan in het bijzonder aan gedacht wordt. Weduwen, die door wat voor tragedie ook hun man hebben moeten achterlaten in een Indonesisch graf. Met hem zijn ze gewoonlijk ook hun inkomen kwijt. Ze zijn echt alles kwijt. En met hun lot heeft Nederland kasian. Voor hen worden er weduwenflats gebouwd. Dat is een taak van stichting Pelita. In die jaren opgericht voor de leniging van de zedelijke, maatschappelijke en stoffelijke noden van de Indisch mensen. Zij zet in een paar jaar 500 duplexwoningen door het hele land. En zo dus ook in Amersfoort. Tussen de chique villa's van de berg nog wel. Met als bonus dat de weduwen daar mogen zwemmen in de baden van de achterburen. Kennelijk uit medeleven met hun lot. Veel Indische Nederlanders krijgen het minder. Zij komen in contractpensions terecht. Betaald door de Nederlandse staat met kost en inwoning. Maar daar staat wel iets tegenover. Als ze werk vinden, moeten ze 2/3 van het inkomen aan de fiscus afstaan. Velen raken in de schulden en komen er haast niet meer uit. Hun Indische diploma's worden nietig verklaard om te voorkomen dat ze Nederlanders concurrentie aandoen op de arbeidsmarkt. Alleen de laagst betaalde banen blijven over. Maar het kan nog erger. De Molukkers willen terug naar de Molukken om te vechten voor hun eigen onafhankelijkheid, weer los van Indonesië.
En Nederland beschouwt hun komst daarom als tijdelijk. Als militair krijgen ze ontslag en ander werk mogen ze niet meer zoeken. Wat ze mogen, wachtend op hun schip terug, is alleen maar wachten. En dat doen ze in hun tijdelijke woonoorden. Schattenberg bijvoorbeeld, eerder bekend als Westerbork. Of Vught, voormalige natiekampen. Dan heeft Mozes het nog makkelijk. Hoewel Molux behoudt zijn vader zijn militaire strepen en krijgt het gezin na 4 woonoorden een eigen woning in Hilversum. Hij gaat naar school. Wel even anders dan zijn school in Surabaya. Het was vrij gemengd. Ik dacht dat 1 of 2 Nederlandse kinderen waren. Verder waren de Javanen, waren 2 Hindoestanen en ik dacht een stuk of 8 Molukkers. We leerden nauwelijks de Indonesische eilanden, maar we leerden wel Groningen, Friesland, Drenthe, Overijssel, tot en met Limburg. En we moesten ook nog, zeker van Groningen, kan ik me nog herinneren, kon je met de trein, dan ging je vanuit Groningen oostwaarts, Groningen, Sappemeer, Hoogezand, blablabla, blablabla. Dat weet Mozes dus alvast, kersvers in Nederland. Als donkere jongen wordt hij nu een minderheid in de klas. Zoals de witte kinderen dat op zijn school in Surabaya waren. Hij wordt wel eens Pinda genoemd. En ja, dat hij daar leerde over Nederland betekent niet dat hij hier leert over Indonesië. Nee, dat kreeg ik gewoon Nederlands. Gewoon de provincie die ik moest leren. De belangrijkste steden. Hè, Alkmaar, de Kaasmarkt. In Friesland, de scootjesielen, hè. Ja, dat zeilen. Oh ja, de bollenstreek, de bloembollen, ja. Maar er werd nou van niet veel, zeker niet op de lagere school, over Indië. Dat wordt nauwelijks gesproken. Mozes past zich aan. Hij vindt het hier ook leuk op school, maakt vriendjes en zijn moeder is zijn geheime wapen. Bij ons is het zo, als de kinderen zeg maar tot 1 uur of 6 bij ons verbleven, dan zegt mijn moeder van, hé Kees, je blijft toch wel eten, hè? Hoe mijn moeder het klaar speelde, dat weet ik nooit. Maar het was altijd eten voor iedereen. Dus wij waren altijd wel gastvrij. Dat zie je ook als Molukkers hier komen. Dan vraag je niet van, hoe gaat het ermee? Heb je al gegeten? Heb je al gegeten als welkomstgroet? Hoe verzie je het? En toch knaagt er iets. Als hij ouder wordt, zijn middelbare school afmaakt, komt ook bij hem de vraag van alle Molukkers op. Ligt zijn toekomst niet toch daar? Mozes kiest voor Nederland. Hij komt tot de ontdekking dat er in dit land zelfs voordeel aan kan zitten om een Pinda te zijn. Zoals veel jongeren uit Indië heeft hij oor voor de nieuwste Amerikaanse muziek. Die klonk daar indertijd op de Australische radio. En met die kennis gaat hij naar zijn eerste feestjes, vroege jaren 60. Dat zijn eigenlijk dansavonden, hè. Dan werd het of thuis, in een huis, of ze huren een zaaltje. Meestal is dat een café. En we hadden een gelegenheidsbandje. Dat was tot met jongens vanuit de kampen, hè? Uit de woonoorden. Ik was eigenlijk een van de weinige Molukkers die niet op een gitaar kon spelen. Bijna alle Molukkers schijnen in de baarmoeder te zitten met een gitaartje in de hand. Nou, en toen zei ze, jij kan helemaal niet gitaar spelen, ga jij maar drummen. Muziek en feestjes. Het hoort steeds meer bij elkaar. En steeds meer bij de jongens met een kleurtje uit de Oost. En wie komen daarop af? Mijn collega die had een Molukse vriend. Die wilde heel graag dat ik op een verjaardag kwam. En Moos was daar ook op bezoek. Er was muziek, er was een bandje. Er werd veel gedanst. Met een vriend van Moos heb ik gedanst. En 2 keer met Mos. Ja, doordat hij aanwezig was en grapjes, dan kijk je daar regelmatig naar natuurlijk. Dus dan denk je wel van, nou, die is wel overal in de picture of zo. Het is het wonder van de Indo-rock.
In de muziek kun je de toon aangeven als donkere jongen. Vanuit de marge van de maatschappij naar het hart van de aandacht. Het hart van de Indo-rock ligt in Den Haag. De stad die uitgroeit tot de weduwe van Indië. Maar het geluid klinkt ook in Breda, bij de Tielman Brothers. En net zo goed in Amersfoort. The Restless Kids spelen in de Meijerij. De Hot Fighters worden zelfs landelijk geboekt. Voor de 6e maal een aflevering van ons tienermagazine TM. Met op te beginnen een muzikaal gevecht van de Amersfoortse Hot Fighters getiteld Fighting. En van het een komt het ander. Tussen Mozes en zijn Hollandse schone wordt het serieus. In 1967 trouwen ze en vinden een woning in Amersfoort, waar zij is opgegroeid. Het gemengde huwelijk, Indisch-Nederlands. Niet iedereen in Nederland is er gelukkig mee. Wat moeten die lui uit de tropen hier? Maar het wint snel terrein. Zo is er meer dat de kloof tussen de lui van hier en daar snel weet te slechten. In het leger zijn ze er dan al aan gewend geraakt om op gezette tijden blauwe hap te krijgen. Indisch eten. Nou ja, aangepast aan de Hollandse smaak, maar toch met rijst en ketchup en een likje sambal. Dat smaakt naar meer. In 1956 in een schuur in Baarn begint het bedrijfje Inproba, Indische producten Baarn. En even verderop in Naarden is in een garage net Gotan van de familie Go gestart. Indische Nederlanders vinden een bestaan in Nederland via de Indische keuken. En bereiken het Nederlandse publiek met dank aan de damesbladen. Indische mensen zelf halen hun specerijen liever bij een toko. Zoals ook Amersfoort er een zou krijgen. Toko Chin. Met als vertrouwde klanten de familie Van Kalk, die na aankomst in Nederland zo snel mogelijk verlost wil worden van de Hollandse pot in de jaren 50. In de contractpensions is het heel veel aardappels, een beetje groente en zo hier en daar een draadje vlees. Zo herinnert Edwin van Kalk het zich van zijn vader. Als kleine jongen kon mijn vader dat op een of andere manier niet handelen. En was eigenlijk vanaf zijn geboorte opgevoed op rijst. Met de gerechtjes die daar in Indië bij hoorden. En schreeuwde hij altijd dat hij rijst wilde. Nou, dat was best een probleem. Hè, omdat in de contractpensions mocht in principe niet zelf gekookt worden door de gasten. Die vader, Peter van Kalk, wordt onderwijzer in Amersfoort. In zijn kweekschooljaren wijzen zijn ouders hem op een leuk meisje dat bij boekhandel Itman werkt. Hij gummetjes kopen, pennen kopen, boeken kopen en zo raakt het aan met Gree. Die leert van oma van Kalk meteen maar Indisch koken. Kipsmoor, sayur lodeh. En zo wordt Gree opgenomen in het Indische leven. Met als hoogtepunt de Kumpulans. De hele clan van Kalk bijeen. Het was altijd een feest met eten. Oma had dan op een of andere wonderbaarlijke manier in haar eentje pannen vol met eten, bami, nasi, vleesgerechtjes, groentegerechtjes erbij klaargemaakt. En nou, dan was het muziek, kletsen en eten maakte daar een heel belangrijk deel van uit. Maar de kinderen voelen al jong dat onder de gezelligheid iets anders ligt. En op een gegeven moment, wat ik me kan herinneren als kleine jongen, was er dan een omslag. Voor mij voelde dat altijd als de ooms en tantes gingen praten over Indië. Mijn opa die heeft in een burgerkamp gezeten en daar is eigenlijk nooit iets over verteld. Oma was buitenkamper, zij zat dus niet in een kamp. Hè, en zij zat met haar kinderen gewoon in het huis waar ze in gewoond hebben. Dat was ook best emotioneel voor mijn ooms en tantes om het daarover te hebben. En als ik daar dan later vragen over ging
ging stellen, ja, dan sloeg mijn vader eigenlijk dicht. Wat ik vervolgens lastig vond, is dat ik erachter kwam dat die discussies wel plaats konden vinden tussen mijn vader en zijn broers en zuster, maar dat ik daar niet met hen over kon praten. Het verleden aan de andere kant van de wereld blijkt toch stilletjes met de repatrianten te zijn meegereisd. Het is niet zomaar af te schudden als een kwade droom. En dat wordt voor het hele land zichtbaar in de jaren 70. Een kwart eeuw nadat hun ouders over zee kwamen, wachten jonge Molukkers altijd nog op een terugkeer naar de Molukken. En ze beseffen dat die niet meer komt. Daar zitten ze. In de vergeethoeken van het zogeheten vaderland waar ze zijn weggestopt. Ze horen nergens bij. Alleen bij een geschiedenis die het land niet wil weten. En de jongeren uit de gemeenschap nemen het niet meer. Ze eisen wat ze niet krijgen in gewelddadige acties bij Wijster, Bovensmilde, Assen en De Punt. De Molukse Mozes merkt hoe er naar hem gekeken wordt. Ik ging zoals gewoonlijk weer op mijn fietsje. En uiteraard heel scherp, qua tijd. Dus ik had haast en ik werd van Kampenstraat door een politieagent aangehouden. Ik zei, wat krijgen we nou? Hij zei, nou, er was de kaping in De Punt, dus wij houden eigenlijk wat wij noemen verdachte figuren, wat op een Molukker lijkt, houden we eigenlijk aan. Maar goed, bij u is er niks aan de hand. Ik heb wel de trein gemist, maar het was wel even spannend, ja. En ook deze geschiedenis van geweld rond de Molukkers krijgt weer gevolgen. In de gekaapte trein bij De Punt zit een zwangere vrouw. In de loop van de middag hebben de treinkapers zich in een telefoongesprek bereid verklaard om 2 vrouwen los te laten. Eén van die 2 vrouwen is de zwangere vrouw die al de hele week in uw belangstelling heeft gestaan. Aangezien de gijzeling op dit moment nog steeds voortduurt, zijn wij, Nelleke Ellenbroek en ik, Annie Brouwer, op dit moment niet bereid u, de pers, persoonlijk te woord te staan. Dit omdat wij menen dat dit niet in het belang zou zijn van de mensen die nog steeds in de trein gegijzeld worden en hun familieleden. Annie Brouwer, later de eerste vrouwelijke burgemeester van Amersfoort. Vrijgelaten na 2 weken omdat ze zwanger was. Zo blijft haar de gewelddadige beëindiging van de actie 6 dagen later bespaard. Het zijn die weken in de trein die Annie Brouwer doen besluiten haar leven om te gooien. Als de grote wereld ingrijpt in haar leven, waarom zou haar leven dan niet kunnen ingrijpen in de wereld?
Ik moet iets anders gaan doen. Ik moet niet vol gaan voor carrière. Ik moet veel maatschappelijker betrokken zijn. Annie Brouwer gaat de politiek in. Het verhaal van Annie Brouwer is zomaar een voorbeeld van de nalatenschap die Nederlands-Indië ons land heeft meegegeven. Die zit hem niet alleen in lekkerder eten dan de Hollandse pot of betere muziek dan het Nederlandse lied. Er zit ook die minder knusse kant aan van weggestopt geweld daar in de Oost. Van aanpassing aan hier die niet vanzelf ging, soms ronduit niet lukte. Soms zelfs spookachtige echo's gaf van het geweld van daar. Hoe moet je daarmee verder? Sporen van Indië. Verscheept over de halve wereld naar een stad midden in Nederland. Krijg je er oog voor, dan zie je ze ook vandaag de dag nog overal. In winkels, in huizen, in de huid van bewoners. In de gevoeligheden tussen hun oren. Het verlies van Indië heeft Nederland zelf een tikje Indisch gemaakt. Het is de erfenis van een geschiedenis die je nou niet meteen midden in Nederland plaatst. De oprichting van de VOC 1602. Dat is een verhaal dat toch vooral begint bij de steden van Holland in het westen. Een stad zonder haven. Wat kan die nou ooit te maken hebben met de VOC? Loop een ommetje door het stadshart van Amersfoort en je komt langs de Bolleburg. Een huis met een bordje. Johan van Oldenbarnevelt. Die staatsman die de VOC oprichtte en de 350 jaar van Nederland in Indië begon. Hier geboren en getogen. Midden in Nederland. Kepada saya oleh jabatan Presiden Republik Indonesia Serikat, Presiden Republik Indonesia Serikat sebagai Que biara como biara su care latri pun ko tempo lelo mesming saingele reti ngenget no tiang nenda bronto yen sore pa deng rembulan tuh manis dasa anget toning tro
ese muchangayu sumingar anyek sukate wong kan kayu yo